Hallo, ik wil u graag vertellen hoe we houtstoken fijnstofvrij gemaakt hebben. Deze speksteenkachel van Tulekivi produceert al uiterst weinig fijnstof. Ze regelt ook automatisch de luchtaanvoer, zodat het vuur altijd genoeg zuurstof heeft. Het kleine beetje fijnstof dat dan nog in de schoorsteen terechtkomt, wordt verwijderd door onze fijnstofafscheider. Dankzij zijn elektroden wordt het fijnstof elektrostatisch opgeladen en gaat het tegen de wand van de schoorsteen gaan kleven. Bij het schoorsteenvegen wordt het eenvoudig als roet verwijderd. Wanneer u dan zelf ook droog hout stookt en het vuur langs boven aansteekt, ligt de uitstoot van fijnstof gegarandeerd lager dan de detectiegrens van de officiële laboratoria. Als eerste leverancier van biomassa-toestellen bieden wij bij elke aankoop van een Tulekivi speksteenkachel een gratis fijnstofafscheider aan tot eind oktober. Houtblokken zijn natuurlijke batterijen, vol zonne-energie, 100% hernieuwbaar en CO2-neutraal. Zo kunnen we het klimaat helpen redden voor de toekomst van onze kinderen. En zonder onze luchtkwaliteit te bedreigen. Laat ons samen gaan voor fijnstofvrije houtstoken.